Lievert, je kan het. Hou dit vol. Hou dit vol, echt, je kan het. Ik heb zeker zo 15 uur gekeken van de halfmarathon. Nee, ik geloof er niks van. Ook gewoon midden in de nacht. Het was echt geweldige televisie. Je bent nog zo mooi aan het bewegen. Gewoon om 3 uur 's nachts. Mensen die hun benen braken. Mensen die helemaal uitslag hadden bij de EHBO-post. Ruzie. Dit, dat, weet je wel. Er gebeurde echt van alles. Ja. Het was echt geweldig. Dus ik zat nog te denken... Als zullen wij 50 uur dubbel doen? Ja! Dat wil ik dus gek doen. Op en dan gewoon afwisselen met gasten. 50 uur Steven Kazan. Gewoon 50 uur alleen maar zo. Alleen maar zo. Ze komen al een doekje. Heb je niet het idee dat je nog zodra zij in beeld kwam, is het niet meer leuk, die Wendy van Dijk. Ja, want dat is de vrouw die gewonnen heeft, toch? Ja. En maar is niet eerlijk, want Wendy die kan snuiven in de tussentijd. Je kan het, Liebert. Je kan het. Hou dit vol. Maar is dit niet gewoon een soort, zeg maar, opmars naar de echte Squid Game? Als je stopt met dansen, bam, bam. Hou dit vol. Echt, je kan het. Hoeveel kilo's drugs hebben zij gebruikt? Je vraagt je mag dat dan? Nou, weet ik niet. Je vraagt je wel af van hoe strikt is de controle, weet je wel. Ja, zijn misschien mensen gefouilleerd? Wendy van Dijk staat de hele tijd erbij. Dat ze gewoon af en toe met een sleuteltje staat. Zo, hier. Ik doe het weer mee. Sylvana is er niet, maar we hebben een hele mooie vervanging geregeld. Namelijk niemand minder dan het magische duo Jamie en Steven Kazan. Yeah! Oh, eindelijk zijn we hier. Ja, het heeft lang geduurd, hè? Ja, veel te lang. Ja, maar ik vind het gezellig. De laatste keer zaten we op het parkeerterrein. Ja. Dat was de laatste keer. Dat was echt toen was corona echt. Ik wilde naar de wc, toen moest ik helemaal naar een benzinepomp rijden, ik mocht jullie gebouw niet in. Maar je mag ook gewoon dat is zo. En het hoekje plassen. Ze is echt te snel gegaan bij een benzinepomp gestopt. En, alleen samen kunnen we corona verslaan. Ja. Hoe gaat het? Gaat het goed? Goed. En met jou, Jamie, gaat het goed? Oh my god! Oh my god! Nou, wat? Laat los. Ik dacht niet dat ze het zo leuk vonden. Ik dacht dat die gaan ontsnappen of zo. Zo maar... de mooiste vrienden. Taser. Taser. Ik dacht dat ze ging schijten. Dat hoopte ik. Ja. Jammer, één reet. Oh my god. Ik vind het wel raar om iemand te taseren omdat ze haar kont laat zien op zich. Taser. Die politieagenten, die... Echt zo, die begint te lopen, te rennen, maar echt, je ziet dat ze niet hard kan rennen. Maar, en ze zoekt haar taser. Ja, maar die komt op een kwartal erachter dat ze dat nooit gaat inhalen. Nee. Dus je denkt, fuck it, ik gebruik inderdaad een taser. Ja, ik pak hem. Dinootje geblinddoekt. Oh, dit is leuk. Het gaat altijd fout. Hij is zo iets op TikTok inderdaad. Hè. Oh. Ja, die is wel. Dat zijn de leukste vrouwen. Wat hangt daar? Dat zijn oprecht de leukste vrouwen. Leedvermaak. Een soort flesje fris is dat volgens mij. Zit er lekker of er pis in zit. Zeg het in één keer, dat gewoon dat. Ja, ik weet niet wat de bedoeling is. De bedoeling is... Top 5. Ja, dat flesje gaat van links naar rechts straks. Bam. En dan moet je dus dit doen, zo van ontwijken. Maar zonder dat ze het flesje kunt zien. Beetje soort Bruce Lee gehalte. Hij is wel grappig dat ze tegen de bek aankrijgt. Maar dat ze nog valt. Dan zijn die voetjes ook nog grappig. En wat het afmaakt, de lach. De lach. Ik vind het leuk, gewoon niet janken. Ja, nee, inderdaad. Degene die de titel heeft bedacht, heeft wel gelokt. Ja. Triootje. Clickbait. Ja, clickbait. Nul reten. Jullie hebben nog niks gezegd over mijn pet. Dat had ik geen verwacht. Ja, René had de pet op, want hij moet hem afdoen, want hij is naar de kapper geweest. Als je goed kijkt, zit er nog zo'n SS aan de zijkant van zijn hoofd. Ja. Mijn vader noemde me gisteren ook een kampbewaarder. Maar nee, Iemke heeft het gedaan. En normaal...
Het ziet er echt niet uit. En zij ze vertelt de waarheid. Die heeft geen QR-code. Is dit weer die ene man van vorige week? Ah, nee, toch niet weer van die wappies, hè? Kom bij de McDonald's. We gaan even kijken wat we gaan doen. Of we hier binnen kunnen eten zonder corona-injectie. En die kankerlijers nog even naar de kanker laten gaan hier dan. Mag ik een QR-code? Heb ik niet. Dat mag dus niet binnenkomen. Waarom niet? Oh, ik heb toch ook gewoon mijn eigen regels, of niet? Hoe moet je het nou kijken? Okay. Maar wie zijn jullie om dit te bepalen dat ik geen regels heb, dat ik hier niks van geef? Maar wat ik inderdaad niet leuk vind bij dit filmpje is dat ze dan die meisjes die doen. Dat is zielig. Die kunnen er toch niks aan doen? Nee. Dit is godverdomme onterecht. Ik wil gewoon wat eten hier binnen en ik wil gewoon wat eten. Oké, ik zei blank. Mag jij me helpen? Ik wil hier wat eten. Ik heb geen QR-code en ik heb er niet geïnjecteerd. Dit is eigenlijk een beetje de mannelijke Karen in Amerika. Inderdaad. En vroeger al die NSB'ers die konden er ook niks aan doen. Jij bent dik en ik ben dun. Ja, maar dan ga ik niet helpen. Nou, ga je dan niet helpen? Ik wil ook maar even hier komen. Wanneer ga je helpen dan? Ik haal Nico erbij. Die is waarschijnlijk homo, maar die mag ik ook niet. En nou zit hij te huilen dat, omdat hij een bedrijf heeft en ja, kinderen, dan moet zijn filmpje eraf worden gehaald. Ja, dat weet toch niet goed? Dat weet toch niet goed? Nee. Nul weten. Nee, en dan sorry, is het wel goed. Ja, ga ik te ver? Ja. En Nico is homo, toch? Ja, ik ben lesbisch, ja. Ja, dankjewel. We hebben hier een zwarte, een dikke en een homo. En wat gaan we doen dan? Ik mag hier niks eten. Een zwarte, een dikke en een homo. Dikke en homo. Het is bijna een mop. Flikker toch op, jongen. Laat je hier kont leuk, je vieze vuile kanker flikken. Je mag... Ja, krijg de kanker, jongen. Hoe? Ik begrijp echt niet wat er nou mis is met je in je kont laten neuken. En wij jullie gaan te ver met je kanker QR-code. Ik kijk liever naar Two Girls One Cup dan naar deze vreselijke fan. Ja. Nul reten. Ik blijf het jammer vinden dat alle... zeg maar mensen die tegen QR-codes zijn, waar ik ook tegen ben, dat totale idioten zijn. Drie reten. Oh, it's magic. Wow. Ik vind hem leuk. Hij heeft echt zo'n momentje gepakt. Dat is toch leuk? Hij heeft echt zo'n momentje gepakt. Is dit een idee voor jou? Gewoon dat je heb je altijd kaarten bij je? Of niet? Nee, niet altijd. Dat moet je doen. En als je dan mijn cameraploeg ziet, dan moet je gewoon op de achtergrond dat ook gaan doen. Ik vind het... Ja, ik ga het doen. Dat ga ik doen. Gewoon bij de... Gewoon standaard bij ook als bijvoorbeeld al die bij... Hoe noemen ze dat? Waar we laatst waren in gewoon bij in de rechtbank, bij Peter R. de Vries. Als ze daar met allemaal camera's staan. Gewoon op de achtergrond zo. Iets met Joden, dat is toch wel, ja. De grootste verdwijntruc naar Auschwitz. Wat? Nee, dat kun je niet maken. Wil je een trucje? Ja, dat is goed. Kom maar. Even kijken, kan ik een trucje doen? Ik weet niet of die gaat werken. Wie van jullie heeft er de meeste fantasie dan? Ik denk René. Ja? René? Ja? Heel creatief. Okay, nou, dan heb ik iets meegenomen, dan kun je alleen zien dat je fantasie hebt. Kijk, dit is het. Ja. Het is een onzichtbaar spel met speelkaarten, ja? Right. Ik gooi hem naar je toe, vang je hem op. Dat is ik. Ja? Ja. Gaat. Ik snap het niet. Nee, maar we zijn er ook nog niet. Oké. Okay. Schud de kaarten door elkaar. Het zijn heel klein pakken kaarten. Ja. Ja. Schud de kaarten door elkaar. Nee. Nee. Je moet ze eerst uit de doos halen. Nee. Oh. Kijk. Zie, ik had het dus toch aan... Ja, dat is ja. Nee, geef die kaart even mee. Ja, dankjewel. Hier, speel even mee, haal ze uit de doos. Kijk, hier. Huppakee, nou heb je daar 52 verschillende kaarten. Denk geen jokers. Ja. Denk aan één van die kaarten. Ja. Ja, pak hem eruit. Kijk ernaar, onthoud hem, draai hem om, steek hem terug in het spel. Hele spel doe je terug in de doos. Hele doos geef je aan René. René, nu komt het. Op de tel van drie gooi je de doos terug naar mij. Gooi maar. Op de tel van drie? Oh ja. Het is echt een truc ooit dit. 1, 2, 3. Oh. Nou is het ongelooflijk, hè? Nu heb ik het. En ook. Hij is gewoon bij jou, hè? Ja. Hij is gewoon zichtbaar geworden. Ja. Maar ja, welke kaart had je opgedraaid? Nee. Schoppen 2. Nou, halen we alle kaarten eruit. Gaan we kijken of er in dit spel één kaart is opgedraaid. Ja. Als dat niet zo is, is dat jou. Is dat jou zo? Oh, kijk. Er zit hier één kaart. Zit hier opgedraaid. Zou je toch wat zijn als dit een schoppen 2 is? Ja, kijk, en we hadden er één gehad. Heeft er een idee van te zien? Kijk, schoppen 2. Ja, het is gewoon knap. Ja. Ik snap er al geen kut van. Hoe die dat doet? Ja. Nou, hij heeft wel heel snel ergens een 2 vandaag getoverd. Oh, sorry. Jezus. Oh, leuk. Ja, leuk.
Maar een goocheltruc. Lijkt ook een beetje op jou. Maar dan knap. Gewoon een wild vreemde man. Gewoon een vreemde man. Dit is wel fascinerend, hè? Ja, dit is mooi. Oh. Dat is leuk, ja, dat is leuk. Jesus Christ! Mooi zo hoe die kerel gewoon keihard uitlacht. Ik deed dit dus laatst bij mijn vriendin, maar dan met mijn pik. Was ze ineens mijn broer aan het afzuigen? Had de familie, heel de familie lag dubbel natuurlijk. Jesus Christ! Ik vind het lief. Leuk. Ik word er bijna zacht van binnen. Ja? Ja. Ja. Vier reden. Dare. I dare you to call your crush. What? Shoot, I kind of don't need to call my crush because they're in this car. And it's... Wel fijn dat de reguurders dit pluskudo's geven, want anders hadden we ook nog homofoob geweest. Wij hebben ook een keer gezoend, hè? Hebben jullie gezoend? Oeh. Onze tongen hebben elkaar aangeraakt. Zie je ook dat nog? Ja. Ik zou dan, ja. Ook dat nog, wat dan? Ja. Je bent dik en je bent een man. Bedoel je dat? Nee. I kind of don't need to call my crush, because they're in this car. And it's... Jullie hebben ook gestript, toch? Ja. Ook. Ik sta meermaals naakt op beeld. Ook. Ja. Ben je ook iemand die naar een naakstrand gaat? Of dat ben je niet? Nee, ik vind dat wel interessant, maar ik durf dan zelf niet daar te gaan. Maar waarom durf je wel naakt op beeld, maar niet naakt op het strand? Nou, omdat dan een soort van, dan is het een soort show. Dan weet je dat het geblurred wordt. Boeien, weet je wel. Zo'n klein blurretje. Ja. Heb je één keer gefilmd in de douche? Dat je aan het douchen was op onze Oostenrijk? Toen denk ik ook de helikopter. Ging die zo helikopteren? Ja. En dan was ik echt die blur ging langs zijn gezicht. Zo. Ik ben wie du. Laten we de reguurseltjes gaan lezen. Ja. Vind ik dat het leukst, weet je dat? De reguursels. Waarom vind je dat leukst? Ja, waarom meer vertelt ze? Omdat ze helemaal het afzeiken als hij hier is. Versleten Kut schrijft, wat een geweldige reguursnaam is. Met die nieuwe setup kom ik er net achter dat René best een symmetrisch hoofd heeft. Zou je dat eens willen testen met een spiegeltje of zo? Groetjes, Versleten Kut. Nou, dus nu heb je geen symmetrisch hoofd meer. Dat kan ze toch maar vrij. Ik zie ze eigenlijk liever samen op de bank. Ik vond het leukste gewoon met die kneuterige, lelijk afgetrapte stoelen in het begin. Ga maar weg. Ja, ik vond het leuk toen je geen eigen. Nou, waarom vraag je het dan? Ja. Ik vond het leuker toen ze gewoon een mond hield in de kroon. Ja, ik ook. Ja, dat is gewoon die maar dat schreef ook iedereen. Van, als ik dan iets zei, ik kan beter de buk houden. Sean Demmer schrijft René toen ik 12 was. Sil, hoe oud was je toen? René, weet ik niet, 13 of zo. Genieten.chill schrijft Sil, wat zie je er leuk uit. En mooi om te zien dat je zelfs onder barre omstandigheden je lieve zelf blijft op dat eiland. Echt respect voor Sil, maar dan meen ik echt oprecht. Die stikt gewoon twee geitenogen in haar bek en die gaat gewoon... Ach, tot dan. Ja. En waarschijnlijk was ze niet eens doorheen en ze slikt het gewoon in één keer door. Maar ik kijk naar de overkant. Ik denk, ja, weet je wat, ik slik het gewoon door. Ah, nu is het toch echt de droomvrouw van iedereen, Nou is het toch uitgespeeld. Geiten eten. Nee, ik bedoel, ze slikt alles door. Hé hey mannen en mooie vrouw, ik ben hardcore fan van jullie, maar je ziet toch duidelijk dat die schreeuwduwt niet in orde is. Dit is echt randje. Tuurlijk lachen en mooi vermaak, tot zo iemand zich aan een touw hangt. 1-1-3! Dan heb je een slecht verhaal. Wees dat nou voor. Ik keur zijn gedrag ook niet goed, maar het mogen duidelijk zijn dat jullie over meer IQ beschikken dan hij. Je haalt de krantenkoppen als hij zichzelf het aandoet door deze actie Just Saying. Zou inderdaad, de wereld zou slechter worden als die zichzelf ophangt. Doe het. 1-1-3. Mooi dat Dumpert Reten terug is, maar ik mis wel de perma... Ik ben vrij feministisch. Ik ben voor gelijke rechten, gelijke kans. Nou ja, oké. Okay. Ja, ja, dus niet van de vrouwen, haar recht is het aanrecht. Ja, nee, precies. Ja, en dat bekende Turkse mopje van wat gebeurt er als een vrouw de kamer inkomt? Geen idee. Dan is de ketting te lang. Maar die edit is heel goed. Ja, ik heb het. Ik vind dat het saai als vrouwen dan meteen gaan zeiken. Je kunt er ook gewoon lachen, hou op, zeggen. Dat is toch leuk? Ja, gewoon lachen en mooi zijn. Bek houden. Vier even. Ik ben vrij feministisch. En dan gelijk weggaan. Dat is ook top geweest. Oké, doe je. Dan is de ketting te lang. Nee, ik zou hem doen. Vijf even. Wie? Die man? Ja. Serieus?
Ah nee, die gaat vallen. Niet doen, niet doen, niet doen. Dit is dom. Dit is dom. Nee, oh, nee, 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 nee. Dit doet dit. Hey. Beste vogeltruc die ik in de zin heb gezien. Dat is een goede truc. Jezus. Toch nog blote vrouwen in Duppendreef. 1-1-3. Ach ja, scheisse. Godverdomme, valt het zendertje op de grond? Ja. Zal ik even helpen? Ja, ik helpen. Ja. Nee. Wat doe je? Wat doe je? Wat zie je? Niks, ik ben heel netjes. Ja, niks. Ik zie die hand gaat in de broek. Nee, helemaal niet. Jawel. Kijk zo. Wat doe je nou dan? Zo. Salami weggetoverd. Nee, dat is volgende week met Elise. Volgende week. Elise, ook Elise? Kan ik dat nu zeggen of niet? Elise Siswet heet ze online. Ja. En die kan dat echt die kan hele salamis. Zij doet webcamshows. Maar die heeft gewoon duizenden volgers op OnlyFans. Ja. Die ervan houden als je gewoon, nou ja, dit soort zaken. Of deze. Maar dat die ga je toch niet in je reet stoppen? Ah, nee, jongens, kom op! Nee! Jou, nee! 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 Overal staan die tv's gewoon! Is dit ze? Is dat Elise? Ah, dit kan dit niet! Kan niet. Oh, nee! Dit is alleen maar knap! Maar jij tovert ook in de weg. Ja, maar dit is toch anders? Kijk, dit is nou weer de mooiste kant van TikTok. Het doet me denken aan die facials. Ja, ik geloof soms echt niet in pornofilms. Nee, dat het zoveel eruit komt. Ja, dat geloof ik af en toe echt niet. Ongelooflijk. Wat eten die mensen? Ik stuur dat echt een heel muur mee plamuren. Ja. Walgelijk. Waarom zitten jullie zo te giechelen samen? Nee, ben jij ook een soort spermanator? Dat is Steven ook. Oh, fuck! Steven denkt zich helemaal. Iemand op tv? Ook. De faker? Ja, de faker. Maar heb je veel ervaring met faken, Jamie? Maar het gaat niet alleen maar over seks vandaag. Nee. Ondanks dat Steven er is. Is natuurlijk we gaan het hebben over... Het staat bekend als een seksmachine. Nou ja. Heb je mij wel eens gezien? Terwijl ik bezig ben. Nee. Oh. Vroeger had ik altijd vrienden, hadden altijd van hoe ze dan keken of hoe ze dan deden van als ze het zouden doen. En dan was het van en als het over mij was het. Nou, die gaat tegen die paal oprijden, neem ik aan, toch? Is dat een tractor of zo? Gaat hij vallen? Jezus, wat is dat? Is dat gewoon een Fiat Punto? Gaat hij nog een keer? Wat gaat hij doen dan? Verdomme. Ik was het niet die vent in de snelste. Oh, dat is een yes. Dat begrijp ik ook wel. Ja, maar... Nou, ik vind het is wel lullig, maar hij staat wel voor paal. Ja, Savannah is er niet. Ik moet je wel heel eerlijk bekennen, zoiets is mij dus ook ooit overkomen. En op een gegeven moment waren we in Amsterdam en we stonden, ik weet niet meer, ergens een plein, gewoon een gigantisch plein. Maar echt gewoon, en hij stond buiten. Museumplein. Nee, het was niet het museumplein, maar haar vader stond buiten. Leidseplein. Nee, het was gewoon zo'n plein ergens in zo'n buurt, weet je. Het was niet zo'n... Jongens, wat Europaplein. Ja, ik weet het niet meer. Welk plein was het dan? Dat weet ik niet. Op dat hele plein stond helemaal niks. Oh, het was bij de Rai. Ja, het was wel ergens een buurt in de Rai. Ja, dat was toch Europaplein. Gevonden. En er stond dus niks, gewoon op dat plein. Behalve dus één boom. En tegen die boom ben ik zaar gereden. Dit is de boom. Ja. En dit is de auto. Ja. En de zwarte tafel is het plein. Goed opletten, hij gaat nou iets wegtoveren. Ik zweer het. En dan moet je nagaan. Ik sta hier met een wagen. En hier staat op het gigantische plein staat één boom. Ik dacht, er gaat wel iets verdwijnen. Maar dit ja, was, ik dacht ook, er komt maar een of andere truc geen truc of zo. Nee, ik zat in een truc. Dit gebeurt vaker. Zou dat dezelfde gast zijn? 2021. Dat is een vrouw, toch? Maakt dat nou weer uit? Vrouwenonvriendelijk. Vrouwenonvriendelijk is die, hè? Yes. Je moet even twee keer knipperen als je geslagen wordt. Precies, de achterlamp. Ook die achterlamp. Niet van ring.com, dus verdacht. Drie regels. Dit was Dumperdreters. Met Steven en Jamie! Yeah! Ik doe niet meer mee. Ah, ik ben de hand van de verdrijven.
ball.